Stanvaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Come on! Stanvaste Radio. Sabi. Mi de gozo far away. Far away. Mi no sabe. Mi wawande vaka. Mi de gozo. Nogmaals, ik condoleer de hele familie Pinas en mensen van Apinti in het bijzonder met het verscheiden van de heer Lucian Pinas, reporter en de man van Vooral in de Branding met live reportage op straat. En ja, dat was een man die altijd actief was met zijn microfoon en zijn cameraman. Is een aderlating voor journalistiek Suriname en vooral voor Apinti, maar bovenal voor de familie van Lucian. En zo denken wij Lucian met 2 nummers. Maar je weet het wel, Lucian is er niet meer, maar het leven gaat door. Het is hard, maar het leven gaat door. Dus ik ga door met andere zaken hier, met andere interviews. Ik heb nu contact met financieel econoom, de heer Robby Makka. Robby, welkom in de uitzending. Ongebruikelijk, maar door de groei van Stanvaste moet ik u nu meenemen. Want zondag wordt u weer beluisteren en vanavond nu. En we zijn nu ook live in Amsterdam op dit moment in samenwerking met Salto. Goedendag, Robby. Oké, goeiedag. Robby, ik wil het met jou hebben over downgrading van Suriname. Wat is dat? Nu door Standard and Poor? Voor we daartoe overgaan, mag ik 1 minuut van de gelegenheid gebruik maken om ook via u, familie Pinas, Apinti, de media in Suriname, maar ook de Surinaamse bevolking, waar ze ook luisteren, te condoleren met het heengaan van radiojournalist Lucian Pinas. Hij heeft me ook als collega van u vaker geïnterviewd. En hij was een man van de straat. Hè. We gaan hem missen, wordt gezegd. Maar hij maakte zich zo druk eigenlijk, ook niet alleen over de economie van Suriname, of over verkiezingen die dus over een paar weken gehouden zullen worden, maar over alles en nog wat. En een belangrijke man van de media is vandaag heen gegaan. Ik wil ook condoleren de familie Prade en alle mensen die de Hans Prade hebben gekend. Ook een belangrijke Surinamer die hier in Rotterdam is overleden. Laat me in elk geval daarmee beginnen. Standard and Poor. Nee, dat is gepast, Robby. En bedankt dat u alle familie condoleert. Familie Pinas en familie Prade. Dankjewel. En het is aangenaam. De familie hebben dat gehoord. En zijn blij met u. Of ze kunnen kracht nu gebruiken in deze dagen. Dan gaan we nu naar de wereld. Ja. De wereld draait door. En dan naar Standard and Poor. De downgrading. Wat is dat? Nou, de downgrading is niets anders dan wat we vaker zeggen. Dus dat kredietwaardigheid van een land is teruggebracht. Kredietwaardigheid is van wat is je potentie om geld te mogen lenen of niet te kunnen lenen. In dit geval heeft Standard and Poor het teruggebracht naar de 3x C-status, CCC. En Standard and Poor is toonaangevend en ze maken dat wereldkundig. Dat betekent dat de verschillende leningen die Surinamers is aangegaan, hè, dat die een afwaardering kennen. Dus dat we zeggen van, het is gewoon bij wijze van spreken, je hebt €1 en het heeft een waarde van €1 dat je buitenland kan lenen. Nu is dus dat teruggebracht naar bijvoorbeeld 60 cent of 80 cent en noem maar wat op. En met name heeft dat impact niet alleen op de economie van Suriname, maar op die obligatielening van staatsolie van 550 miljoen. Die Suriname in 2018 is aangegaan. Dus het is niets anders dan een junkbond. We weten ook van dat de vorige waardering was B+, B-, niet B+, en naar CCC. En dat heeft te maken met de structurele tekorten, overheidstekorten van de Surinaamse regering in dit geval. Want de Surinaamse regering in samenwerking met de centrale bank en minister van Financiën, die moeten ervoor zorgen dat er stabiliteit is en dat de kredietwaardigheid minimaal of hetzelfde blijft of verbetert.
Oké. Is het toeval? Iedere keer als Suriname gedowngrade wordt was het Fitch, hè, eerste, en nu Poor. En op dezelfde dag vindt Suriname olie. Moet ik iets erin zien? Ben ik doemdenker? Ben ik complotdenker? Of is het gewoon een toeval? Nee, dit is een toeval. Het verhaal van oliefonds ga je niet verdisconteren of bespreken in het kader van kredietwaardigheid, althans niet nu. Het kan zijn dat het een antwoord is vanuit, ik noem maar wat, Suriname, om dat in de publiciteit te brengen, zodat het negatief nieuws dus niet lang ontwikkelt. Ik als regering zou misschien ook hetzelfde doen. Maar die sterke daling van aardolieprijs, nu ten gevolge van corona, het is een pandemie. En dat staat even los ervan, want je kijkt, de oliefonds van Suriname is positief, maar Suriname heeft nu ook last van de corona-economie. We weten in elk geval 10 besmettingen en 1 dode. Maar er zijn ook een aantal mensen dus die in quarantaine zijn, het zij in overheidsquarantaine of thuisquarantaine. Dus dat moet je even loszien. Dat zijn de ontwikkelingen die zich voordoen, plus en min op de wereld als het gaat om de economische ladder. Dit is puur het verhaal van wat doet de regering op het gebied van financiën. Ze zeggen bijvoorbeeld in het rapport van Standard and Poor van dat de schuldenlast van de staat is opgelopen tot 1,7 miljard. Opgelopen, dus ze kijken naar periode. 500 miljoen van zo'n 1,7 miljard is gerelateerd aan kosten van binnenlandse schulden. Dus ze kijken puur naar beleid, uitvoering. Wat heb je gedaan? Is het doeltreffend geweest? Is het niet doeltreffend geweest? Wat heb je afgelopen jaar verder gedaan om het te versterken of te verzwakken? Het verhaal van oliefonds is niet één van vandaag. We weten dat we een keertje ook al oliefonds hadden. Met het zeer treffende naam van Makka-boringen. Dat is ook zo mooi, hè? Maar wel met 1K. Maar nu hebben we het tweede verhaal van dat er nog meer mogelijkheden zijn de komende 5-6 jaren. Dus Standard & Poor kijkt naar 1 jaar, afgelopen 12 maanden. En ze kijken naar politieke keuzes die gerelateerd zijn aan economische keuzes of fiscale uitdagingen. En dan komen ze met een bepaalde slotsom en dan kijken ze naar van, hey, wat heb je gedaan? Die wet valutaverkeer, bijvoorbeeld controle, wet valutaverkeer en transactiekantoren, die op 21 maart in de Nationale Assemblée is aangenomen, hebben ze ook meegenomen. En die wet legt beperkingen op het gebruik van vreemde valuta en eist omzetten van contracten naar Surinaamse dollar en voorwaarden. Die zeggen van, dat hebben ze wel meegenomen. Dus ze kijken naar wetgeving, beleid, chotelal, koers, staatsschuld, inflatie, etc. En dan komen ze tot de conclusie. Suriname, je krijgt 3 gele kaarten van mij erbij. Het is nog geen rode kaart, maar je krijgt voor wat betreft afgelopen jaar een heel diepe onvoldoende. Zo moet je het zien. Mm-hmm. En als je een onvoldoende krijgt, wat betekent dat voor jou dan als land, concreet? Ja, het is hetzelfde. Hè, van, je hebt een lening lopende bij de bank. Ja. Stel, het is 100.000 SRD in Suriname of 100.000 euro. Mm-hmm. En het is afgezwakt. Betekent van dat jouw salaris achteruit is gegaan thuis. Betekent dat de inkomsten van jouw partner of van je vrouw achteruit is gegaan. Betekent dat je misschien minder uren werkt. Betekent dus dat je bijvoorbeeld onnodige uitgaven hebt verricht samen met je vrouw of je partner en zijn huishouding. Dit is even een metafoor. Het betekent dat je te veel vakanties hebt ondernomen. Dus je hebt een slecht financiële huishouding gevoerd om meer lening te kunnen krijgen. Kijk, leven is, Frans, niets anders dan ik heb een beetje geld, ik bouw een huis, in dit geval een land. Ik leen wat meer, dan bouw ik een groter huis. Dan ga ik door met lenen. Maar dat kan je alleen maar doen als je inkomsten ook omhoog gaan. Dus bij kredietwaardigheid gaat het erom van het woordje krediet geeft aan. Krediet is schuld en de waarde van je schuld is afgenomen. Nou, wat ik van asasai bij abi voor 100 euro voor pai. Dan mijn vrede van inoma payama moro. Dus dat is wat ik zei, dat is je 100 euro in principe 80 euro geworden. Of je 100.000 is 80 dingen qua potentie om af te lossen. Dus wat betekent dat? Dat Suriname armer is geworden. Dat die financieringsbehoefte groter is geworden. Dat wet valutaverkeer in principe fout is.
dat Suriname niet onnodig moet lenen. En als je dus niet naar het nieuws kijkt of de ontwikkelingen kijkt, dan zie je dat staatsolie aan wie steeds getrokken wordt in het kader van die oliefondsen, ook door de regering. Die regering voert een druk uit op dingen en het gaat in dit geval om blok 58 voor de kust, et cetera, dat Elias, die broer is van de minister van Volksgezondheid, die in feite van de regering is, in feite zich verweert en zegt van, we onderhandelen niet over de studie-area als het gaat om blok 58, zolang we precies niet weten wat er is. We onderhandelen alleen niet over blok 58. Dus je geeft het aan oliefonds. Je kan 15 miljard krijgen. Suriname kan binnen 10 jaar, binnen 6 jaar heel rijk worden. Dat iedereen in Suriname $1000 en $2000 aan salaris kan hebben. En daarvoor willen ze dus de staatsolieparticipatie gaan gebruiken. Maar op dit moment, stand van zaken, periode april 2020 terug naar 2019, betekent van dus dat we arm zijn, dat we slecht zijn, dat we dus die gele kaart hebben gekregen, dat de buitenlandse investeerders niet zijn gekomen in Suriname, dat de brieven die ze geschreven hebben om meer geld te lenen, als geld straks daadwerkelijk te kunnen lenen, niet goed zijn. Dat het systeem van bijvoorbeeld Alcoa, als het gaat om Alcoa deals, et cetera, niet goed is, dat obligatie dus nader bestudeerd moet worden. Dat gaat om het pakket van maatregelen en dat is niet vreemd in Suriname, want op dit moment weten we hoe de economie van Suriname eruit ziet en dat is alles behalve niet rooskleurig. Okay. Mensen die regeringsgezind zijn, die zeggen met de oliefondsen van dit jaar hebben we onze schulden in een halve minuut betaald. Of kunnen wij dat in een halve minuut betalen? Dus waar maken wij ons druk om? Nee hoor, niet in een halve minuut. Voordat je iets doet op het gebied van exploratie en exploitatie, ben je 5, 6 jaar verder. Wat we nu hebben gezien is alleen maar een studie. En dat betekent dus dat er nader onderzoek moet plaatsvinden. En voordat je begint te boren, als het gaat om staatsolie, noem maar op, dan zijn we ietsje verder. Wat is de waarheid? Ik wil het niet negatiever maken, omdat Suriname ook last heeft van corona en pandemie, noem maar op. Maar op dit moment staat de regering rood bij alle banken. Want we kennen de perikelen ook met de Surinaamse Bankiersvereniging. We staan rood bij staatsolie, dat kennen we ook. We staan rood bij Tjotelal. We staan rood bij internationale leners. We staan rood bij alle particuliere banken, zei ik al. Maar we staan ook rood qua economische imago bij VSB, ASFA, Surfam, dat is de groep van assuradores. Bij cambiohouders, rood bij VES. En die waarde van de munt kan je niet relateren aan oliefonds op dit moment. Dat is iets voor 2025 tot 2030. Dus die mensen zeggen, die met een halve minuut zeggen of een minuut, het is niet waar. Koers is omlaag gegaan op dit moment door financiële en handelsprocessen van het land die niet gezond zijn. Dat is kunstmatig met de wet valutaverkeer. En de regering zegt, wie zich niet eraan houdt, et cetera, daar zullen we gaan handhaven. Maar we hebben, Frans, misschien qua statistieken, we hebben weinig mensen die een valutarekening in Suriname hebben. En van de 192.000 gezinnen ongeveer, met 400.000, 500.000 mensen hebben, is dat maar 30.000 die een officiële hebben. Misschien wel een informele, maar dat is nog niet goed. Dus het is voor Suriname met oliefondsen of met staatsolie 30 jaar geleden, 35 jaar geleden. Het is, zoals ik eerder ook misschien heb gezegd, het is eat, sleep, verkiezingen, repeat. Dus laten we het zeggen van, als we kijken naar de oliefondsen, moeten we nog met elkaar afspreken en vinden van dat die geit nog gemolken moet worden. Maar we hebben die geit nog niet gevonden. Dus je kan de beer niet verkopen voordat je de huid, en je kent het verhaal van de huid en de beer. Ja, toch? Ja, Okay. dat klopt. En wat betekent dit voor meneer Hoefdraad, zijn leenbeleid? Dat hij nogmaals een dikke onvoldoende krijgt. Maar ik zei het ook al eerder van Hoefdraad leent en blijft lenen. Allerlei dingen die er allemaal zijn. Vandaag aan de dag zie je wet valutaverkeer om in te grijpen. Waarom is Hoefdraad niet ermee in 2010 gekomen? Toen hij president was van de centrale bank. Want de wet valutaverkeer is iets van banken zelf. Wat er nu allemaal is gebeurd, ook wat Hoefdraad heeft gedaan. Als het gaat om leningen of die 3, 4 presidenten van de centrale bank. 5, 6 ministers bij Financiën.
is afgerond voor NDP-regering gewoon wezenloos schrikken. Het is vreselijk. Wat ze nu doen met zoeken van leningen of hoefdraad is verkiezingsreddende apparatuur, verkiezingsreddende maatregelen. Je hebt twee dingen, of race tegen de klok of race richting bodem. Twee dingen. En het is van stoppen race tegen bodem, misschien ook race tegen de klok. We kunnen het altijd ook na de verkiezingen erover hebben, maar ik kan er één ding verzekeren. NDP wint de verkiezing niet. Ik ga niet zeggen dat ze verliezen, maar toen ze hadden gewonnen hadden ze 26. Dat aantal halen ze nooit. Zeker niet met fraude of zonder fraude of met hacken of een heel ander systeem, noem maar op. Er zijn serieuze problemen. En de grootste boosdoener van als ze de verkiezingen zullen verliezen, is de economie. Want de NDP met goed economie, of de NDP met haar sociaal beleid, sociaal gezicht, met Kelting of met Hildenberg erbij, zou heel anders eruit zien. Wat betekent dat? Met hoefdraad is het constant een biologische bom. We hebben nu Centrale Bank van Suriname met een zoekende president. We hebben Chotelal-economie. Centrale Bank is verhuisd van Waterkant de facto naar Hendrikstraat. Wat betekent dat? Is een vorm van politiek verdriet. Is een vorm van een geluid voor de aankomende nederlaag. De waarheid van vandaag is het verlies van morgen. En het verlies van morgen leidt tot, wat betekent dat? Vraag je voor hoefdraad. Leidt tot een nieuwe devaluatie, een nieuwe inflatie, nieuwe koersen en opleving van de zwarte markt. Dat is het in een nutshell. En meer kan je dus niet erover maken. Wat we nu zien concreet is 3 monetaire autoriteiten, hoefdraad, Roemer, Chotelao. Zo moet je het zien. 2 centrale banken. Ik vind het mooi dat je Chotelal een monetaire autoriteit noemt. Die man verkoopt ook pakketten. Nee, Robby, die man verkoopt ook pakketten en wissel en kantoor en camion. Hij is de enige die lage koers krijgt, toch? Ja. Dus je noemt hij hem krijgt ook... bij voorrang, in strijd met alle kampioenwetten, krijgt hij bij voorrang die dollars, et cetera, om voor 8,50 in dit geval wat de president heeft genoemd, om dat aan die importeurs te geven. Hij draait zijn cambio. Het is niet alleen uien, aardappelen, olie, etc. Het is een cambio. Daarom staan die mensen daar in de rij. Je koopt daar je dollars en je kan per week, dacht ik, $300 krijgen. Dus je hebt 3 monetaire autoriteiten. Hoefdraad, Roemer, Chotelal. Je hebt 2 centrale banken. Roemer en Chotelal. Zo mag je het ook noemen. En je hebt 1 persoon die in feite die 2 centrale banken en die 3 monetaire autoriteiten leiding geeft. En dat is de president. En alle 5 bij elkaar noemt hij tralala. Dus we zitten nu in een heel lastige parket. En in feite is het een vorm van, hoe moet ik het zeggen? Je moet blijven ademhalen. Het is een soort vorm van corona-economie, een soort virtuele economie, digitale economie. Want je weet zelf van 2 meter afstand moet je houden bij de bank. Nog een aantal van die dingen die er allemaal zijn. Dus nogmaals, het is een kwestie van wat ik zelf zeg van in verband met de verkiezingen. Rest in peace, staatseconomie van Suriname. Ja, maar de realiteit van vandaag is dat de koers onder de 10 is. En dat hebben we jaren niet gekend, toch Robby? Ja, maar het is wel deels en tijdelijk. Vandaag aan de dag, dit weekend, is 50 dagen voor de verkiezing ongeveer. Ja, maar het is langer dan 7 dagen, is hij al onder de 10, dus? Ja, maar niet alle plaatsen hoor. Oké. Ik kan u verzekeren dat het niet alle plaatsen is. Waar is het onder de 10? Waar is het 8 zoveel bij Chotelao? Mensen die de auto aflossen bij Yokohama, toont u mij een factuur dat hij 8 zoveel accepteert? Mensen zetten de bonnen op social media, waar de koers van 10 zoveel is gehanteerd voor het aflossen van een auto. Dus je kan het wel doen, maar het gaat niet werken. Bovendien gaan we na 30 dagen zien, want zo staat het in wet valutaverkeer. Ik dacht dat een van de artikelen dat zegt. Artikel 10 van die wet geeft aan dat de president van de centrale bank in overleg met de verschillende actoren tot de vaststelling van die koers kan komen. En ik heb gezegd, ook voor wat betreft de koersontwikkelingen, dat wat ze nu hebben gedaan met wet valutaverkeer en handhaving ervan, ja, dat het een soort masterclass is, een mastermind is, omdat die verkiezingen voor de deur staan. En minister Handel en Industrie, Toerisme, Justitie en Politie,
die geven aan van dat er stringente maatregelen getroffen zullen worden. Maar die wet heeft een aantal hiaten. En ik wil het niet groter of erger maken dan het is. Maar sinds 1980 kennen we een dergelijke ingrijpen of interventie van de regering met een NDP-signatuur. We kennen dat. De periode van 6 mensen opsluiten, noem maar op. Dat is het heel verhaal. Geen cambio, wel cambio, 2, 3 bevoordelen. Iedereen denkt dat het enkel Chotelal is. Maar Yokohama kreeg tot op zekere hoogte ook de lage koers, maar ze krijgen het niet meer, omdat Yokohama geen importeur is van uien, aardappelen, etc. Dus het gaat om het verhaal van het brengen van de spullen naar dingen. Maar nogmaals, sinds 1980 schrijven we geschiedenis, soms met een pen, soms met een telefoon en soms met een geweer, maar altijd met een leed. Ja. Soms En nu hebben we wel een stukje leed, ja. Ja. Nee, Robby, ik ben dan in dit geval advocaat van de duivel. De koers is laag, er is 1 uniforme koers. Dat is toch wat jij mij altijd gezegd hebt, wat je wil in alle onze uitzendingen door de jaren heen. Dat er een systeem moet komen om de koers omlaag te krijgen en een eenwisselkoers voor iedereen. Dat is wat je altijd, waarvoor je gepleit hebt, Robby Makka. Ja, klopt. Maar in die wet staat er niet een koers geschreven. Die koers is niet geunificeerd. In Frans, een economische theorie, koers wordt bepaald door vraag en aanbod. Als mijn vraag naar euro's of dollars minder wordt, en aanbod wordt meer, gaat die koers vanzelf omlaag. Vanzelf, want die vraag is laag gegaan. Er is veel meer. Dan kan je gewoon bijna 1 op 1 hebben, zoals we in de jaren 80, 75 hadden. Ja. Maar als die vraag groter is, dus daarom zei ik van, laat ons ook, ik ga niet even terugkijken, maar je moet het totaalplaatje goed bekijken. Je hebt 4, 5 banken, je hebt 20 cambio's. Nu ageren de assuradeuren. NPS en VAP zijn naar de rechter gestapt. ASFA, VSB en Surfam zijn ook naar de rechter gestapt. DSB is even teruggegaan, zeg maar ik doe even niet mee, omdat Roemer beloofd heeft om die koers te stabiliseren. Die koers kan op 10 gestabiliseerd worden, dat kan. 8,50 vind ik een prima koers hoor. Ik sta achter, maar die koers is niet tot stand gekomen door vraag en aanbod, maar door dwang. Door 26 stemmen, vrijdag 21 of vrijdag 21 of 22 maart is dat ding dus tot stand gekomen. Maar je moet die koers dan duurzaam kunnen handhaven. Je moet hem duurzaam kunnen vasthouden. Maar nogmaals, als die productie niet toeneemt, $500. Laat die regering zeggen dat ze genoeg dollars hebben. Want als ze genoeg dollars hebben om je balans te vullen met productie, stel staatsolie draait, Alcoa krijgt, garnalenindustrie draait, bananenindustrie draait, stel dat houtexport draait, stel dat de goudindustrie draait, dan heb je een aantal potten, dan heb je 1 miljard bijvoorbeeld US dollar. En je hebt een vraag naar US dollar van 800.000. Dat gaat 200.000 naar, naar spaar- en stabiliteitsfonds. Maar als dat nou is zo, het is juist omgekeerd. Want het vraagstuk wat je stelde is, waarom leent Hoefdraad zoveel? Waarom komen ze niet bij die olifanten? Omdat zij die dollars niet hebben, ze produceren niet. Nogmaals, Marienburg levert niks op. Patamaka levert niks op. Pembadotti kennen we al, Peperpot niet. NV Keram ook niet, Yarikaba ook niet, Bruinzeel ook niet. De fabriek is nooit van de grond gekomen. Billiton is go. Suralco is omgezet. Noem maar op. En banken, verzekeringsmaatschappijen en cambiohouders die ageren tegen wetvalutaverkeer. Nogmaals, dat is een ongezonde schakel, is een gezonde omgeving. En tegelijkertijd is wetvalutaverkeer, zoals je niet zegt, ook een bron van corruptie. Nogmaals, 5 jaar geleden was meneer Chotelal geen supermarkthouder alleen. Hij was broodbakker. 5 jaar geleden, 2015. Amaka Grot ook? Van kleine bakker naar grote bakker die voor iedereen leeft. Vindt u niet van dat het te snel gaat van broodbakker naar valutabankier? Dat is wel een hele grote stap, ja. Ja, Okay. Dus daarover heb ik het. Hij voorziet kiezers, stemmers, kabinet-president. Letterlijk en figuurlijk, ook van brood. Letterlijk en die brood. mensen hebben last van broodvrees. En nogmaals, en waarom kan je, ik heb niets tegen het waarom kan je dat denk ik niet gewoon bij centrale bank verkopen? Waarom moet die koers, of waarom moet
valuta vervoerd worden van Waterkant naar Hendrikstraat en naar Langerij. Je kan het toch ook aan de banken geven. Ik zet nog wat kredietcoöperaties voor je. Zet de Schakel, zet Godo, zet verzekeringsmaatschappijen. Want dat zijn financiële instellingen ook erbij. Maar waarom doen ze dat? Omdat ze een grote schuld hebben bij Chotelal. Ze moeten Chotelal heel veel betalen. En iedereen weet dat, noem maar op. Van Trek heeft die $5 ook goedgekeurd richting Chotelal, noem maar op. Maar omdat de opdrachten richting Chotelal niet komen vanuit centrale bank, maar ze komen vanuit kabinet-president. En let er wel op, Chotelal is een schuldenaar. Niet alleen. Dus dat hij dus mensen moet betalen, noem maar op. Hij is ook een schuldeiser van de regering. En dat zorgt ervoor dus dat het een hinderlijke ontwikkeling is. Maar ik heb niets tegen het stelsel. Ik zeg alleen maar dat het stelsel, zoals vergeleken wordt met de wereldeconomie, Nederland, Guyana, Trinidad, Barbados, niet werkt. Wet valutaverkeer is een kopie van een wet van Venezuela. Letterlijk hebben ze vanuit Spaans vertaald naar die van Suriname en ze implementeren dat. Dus nogmaals, ja, de wet valutaverkeer is voor valutaordering. Dat is het niet. Het komt over alsof je macht wil hebben op mensen hun vreemde valuta. En je ziet allerlei berichten en nieuwsitems, etc. voorbij komen. En het wisselkoersverlies, welke banken, verzekeringsmaatschappijen, etc. leiden. Wat ook leidt tot schaarste. Want ook in verband met corona zie je van dat sommige schappen leeg zijn. Dat geeft aan dat het is. Als ik het verkeerd aangeeft als diagnose, dat unificatie goed zou zijn, of wet valutaverkeer, let er wel op. En ik zeg direct erbij, Standard and Poor heeft het gewogen. Hoe hebben ze dan de kredietwaardigheid verlaagd? Want Standard and Poor is alles behalve dom. Als ze het goed doen, zeg ik het ook. Fitch idem dito. Moody's idem dito. Waarom heeft men het verlaagd? Waarom zegt men van, hé, het is goed? In die wet staat er geen enkele koers. In de assemblee is er een koers genoemd van 7,52. En wat ik nu zeg, er zijn 3 soorten koersen. 7,52, 8,50 en 10 zoveel. Er was ook nog een 5,85. Hebt u van gehoord? Ja, maar dat was nog een tralala van Nee, we moeten op zijn serieuze zaken hier. Maar, dat is een vergissing, dat mag de president ook maken. Hij moet, maar het is echt belangrijk, kijk, we maken een seintje erover. Eigenlijk moet de president van een land nooit bedragen of koersen opnoemen. Hè? Hij moet ze laten flankeren. Nee, je kan in de fout gaan. Okay. Dat risico zit erin. 5,85, dat is misschien een wenselijke koers. Misschien is dat psychologisch ook goed. En na 3 dagen of 3 uurtjes, 2 uurtjes en 3 minuten, was het 8,50. Dus dat kan, maar een minister kan het liever doen. Of een president van de centrale bank kan het doen. Of liefst alle 2, dat is beter. Ja. Robby, we gaan naar het einde. Banken sloten hun deuren toen ze dit hoorden, de aanname van de wet. Wat voor bezwaar hebben deze banken dan? Zijn vijanden van het volk? Lijkt mij dan. Nee, dat niet, totaal niet. 2 dingen. Die wet is niet tot stand gekomen zoals het hoort. Een wet in formele zin komt tot stand door met de sector te praten, hun inbreng serieus te nemen, hun op- en aanmerkingen te verdisconteren in die tekst van die wetgeving en vervolgens over te gaan tot het bespreken in staatsraad. Daar zitten dus ook bonden bij, dus vakbonden. Daar zitten werkgeversorganisaties bij, VSB, ASFA. Het is een traject en het is een samenspel van Nationale Assemblée en de regering. Zo komt een wet in formele zin tot stand. In Nederland, kom je maar even, zelfde route. Alleen hebben we een 2-kamerstelsel hier, Eerste Kamer, Tweede Kamer. Suriname heeft een 1-kamerstelsel. Zelfde systeem, 150 mensen hier in Nederland, 51 in Suriname. Maar die van Suriname, wet in formele zin, alvast de man draaien. Het was een initiatiefwet, de regering is er niet mee gekomen. Maar die regering heeft wel opdrachten gegeven. Doe dit, doe dat, doe dat. Vervolgens heeft men de op- en aanmerkingen van die wet overgeslagen. Aanvankelijk was het een wijzigingswet, dus een bestaande wet die je zou wijzigen. Maar uiteindelijk heeft men al die artikelen zodanig fundamenteel gewijzigd, dat die hele tekst van die wet gewijzigd is. Waardoor er een nieuwe wet is ontstaan. En in die wet staan er ook nog fouten. Stel, die wet heet Frans. Op het eind van die wet moet heten, deze wet wordt genoemd Frans.
Ja. Weet je wat ze daar hebben geschreven? Nee? Aan het begin van die wet staat geschreven, deze wet heet Frans. Ja? En op het eind na behandeling hebben ze gemaakt, deze wet heet Fred. Dus boven stond wet Ja. controle valutaverkeer en beneden stond wet ordening valutaverkeer. En die ordening hebben ze later weer gemaakt tot boven op het kabinet van de president. Daarom heb ik gezegd van, soms doet men het met de pen, soms doet men het met een geweer, soms doet men het misschien met allerlei dingen, maar het is altijd in principe leeg. Want daarom gaat men naar die rechter. Dus dat is één, totstandkoming van die wet is niet goed. En tweede is, er staan dingen in die wet die niet kloppen. Artikel 6 van die wet staat geschreven dat er een bepaald toezichthoudende orgaan thuis bij je mag komen, weliswaar met steun van het Openbaar Ministerie, om jouw geld te nemen, letterlijk en figuurlijk. Zodra ze dat weten, ze kunnen bij banken gaan en beslag leggen op jouw €1000. Tweede, dat is niet die taak van een overheidsorgaan. Dat is nou iets moois. We zijn toch niet in een dictatuur. Dat mag de centrale bank doen, of dat mag het Openbaar Ministerie doen. Via afdeling fraude. De taken van het wetboek van strafrecht en wetboek van strafvordering hebben ze dus niet gezet in die wet. En vandaag aan de dag zeggen ze ook van ja, dat er diverse klachten vanuit de samenleving is binnengekomen om het niet naleven van wetcontrole, valutaverkeer en transactiekantoren. En de ministeries wensen bla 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 in feite aan te geven dat er stringente maatregelen zullen worden getroffen tegen allen die zich schuldig maken aan de overtreding. Dus de man kan tappen winkel, de man kan tappen bank, de man kan tappen verzekeringsinstituut. Maar ze willen het ook doen, ze kunnen het ook doen, omdat we in die sfeer zitten van noodwetgeving en avondklok en noem maar op. En mensen zijn bang van straks gaat men inderdaad dingen in beslag nemen bij mij. Dus wat is fout eraan? Zoveel dingen, er staat geen koers erin. De wijze van totstandkoming is fout. Er staat ook niet van hoe met vraag en aanbod die wet is. Dus het is geen wijziging, het is een heel nieuwe wet. En grondwet geeft aan en wet in formele zin geeft aan hoe een wet tot stand komt. En niet zoals de manier hoe het is gegaan. En ik verzeker je, als die wet naar de rechter zal gaan, of bodemgeschil of hoger beroep, wordt die wet teruggedraaid, precies als amnestiewetgeving of overige wetgeving die te maken hebben met, die wet van terugroepwet. Het duurt lang. Eerst wordt het toegewezen, afgewezen, maar uiteindelijk is het ook niet bevorderlijk voor de rechtsstaat Suriname. En dan zijn de verkiezingen al achter de rug voordat die teruggedraaid wordt. Robby, een nieuw woord hoor ik in Suriname. Roze mafia, heb ik hem goed? Roze kapitalisten. Vertel mij, wat is dat? Ik had nog nooit een politieke partij gehoord in Suriname met de kleur roze. Dus ik kon het nergens plaatsen. Ja, maar dat woordje roze heeft Abdul gebruikt, roze mafia. Maar Abdul zingt zoals het vogeltje niet gebekt is, maar zoals hij dus wordt opgedragen. Het is een systeem van campagne voeren. Daarom heb ik gezegd, als de president zei 85 cent, is het niet fout of verkeerd dat het wordt teruggedraaid. Psychologisch heeft hij een paar uurtjes al gepakt, want hij wist dat de pers dat zou verslaan. Wauw, die koers gaat omlaag. Ooit had de president ook gezegd, Ashwin, nanan pandey. Hij had ook niet gezegd Adin, dat had hij ook bewust gedaan. Dat is de psychologie, dat is masterclasses. Nu bij Roze Mafia wordt gezegd, een van de mensen die dus vrij kritisch is als het gaat om economisch beleid, is mede commentator of collega-commentator, confrère Jim Boussaid. En hij heeft aangegeven dus dat hij verkrachten zal geven aan de VHP. Daardoor wordt de VHP sterker. De Roze Mafia in Suriname is volkstaal voor al de mensen die behoren tot de groep van de Libanezen. Maar men pakt Roemer ook daarbij, omdat Roemer niet aanwezig was in de Nationale Assemblée. De voorzitter van Surinaams Bankiersvereniging, Evelyn Franchi, behoort ook tot die groep. Die groep van VSB en ASFA wat mindere mate, Vereniging Surinaams Bedrijfsleven, behoort ook tot die groep. Althans, men kleurt ze, men etiketeert ze. Wat about de directeur van de Surinaamse bank, de heer Coutinho? De man heeft een krachten gegeven in het Caribisch gebied. Volgens mij Barbados en noem maar op. Dus al die mensen, de Libanezen, de Issa's, de Boussaids, de Coutinho's, de Roemers, weet ik veel. Het zijn niet mijn woorden. Het is niet fijn dat een fractieleider van de Nationale Assemblée dit soort dingen zegt. Het is niet leuk en niet fijn. Maar waarom doet men dat? Is een stijl van populisme. Campagne houdt in
dat je geen economische politiek moet behandelen alleen, of politieke economie. Maar ook als je politicus bent, dan moet je de mensen treffen in hun hart. En dan moet je religie pakken, dan moet je een kleur pakken, dan moet je een achternaam pakken, noem maar op. En als je niet via de sociale media kan doen, dan ga je het over dingen doen. In het openbaar doen. Want in Rosse Mafia heeft hij dus daarna gezegd. Dat is elke keer in feite om de pers te halen. Maar ik zou er niet zo zwaar aan tillen, want ik ben niet van die dingen. Als het gaat om corona en pandemie en COVID-19, kijk ik liever naar solidariteit wat ons bindt in plaats van wat ons scheidt. Dus als we het over roze maffia zijn, mensen met een bepaalde huidskleur en achtergrond. Klopt. En mensen die in de zakenbusiness zitten en die naar alle waarschijnlijkheid de economie beheersen. Zo redeneren ze. Okay. Waarom redeneert men zo? Omdat ongeveer 90.000 Mofinawangs, zeg maar achterban van de NDP, wat schulden heeft, huur niet kan betalen, inschrijfgeld van een school niet kan betalen, auto niet kan aflossen, de pakketten moet krijgen, noem maar op. Dat heeft men in feite in kaart gebracht. Het campagneteam van de NDP is stranger op dat stuk. Of het nou Abrabrotje is, of Winti White is, of Ramgolam. U ziet toch, veel buurten houden zich aan avondklok. Maar Ramgulamweg en omgeving, noem maar op, waar Misikaba opereert en Latour, etc., waar de mensen opereren, daar wordt er slecht gehandhaafd of daar zijn ze niet. Want daar zijn de meeste schulden. Je kan gewoon bij bureau staatsschuld of bij de centrale bank of verschillende banken nagaan welke buurt, welke mensen de schulden hebben. Je kan ook nagaan wie zijn de 30.000 valutarekeninghouders en waar wonen ze. En welke namen zijn dat? En dan gaat men zien, het zijn Mehinder, Kaitri, Rosa Mafia, weet ik veel, Brahims, Issas, die mensen voelen zich totaal niet aangesproken. Die mensen gaan Fernandes was dicht toch? 25 maart, dan ga ik antwoord geven aan Fernandes. Want die behoort voor hun tot die groep van maffia. Maar zo moet je het zien. Maar Fernandes gaat zeggen, ik niet hoor, noem maar op. Maar wie waren nog meer gesloten? De banken. En wie was president-commissaris van de Hakrebank? De heer Roemer. Hakrebank sloot als eerste. Dus dat is een groot probleem. En gaat zomaar door. En Coutinho gaat tekeer en noem maar op. En Boussaid gaat tekeer. En zo wordt er dus gesproken. En het is in elk geval belangwekkend dat men op die manier doet. En in hetzelfde kader moet je dus niet alleen Roze Mafia zien. Zie je van dus dat men een andere lid van de NDP, de heer Dilep Sarju, vraagt om uit te halen of shift te spugen richting diaspora. Dus dat is onderdeel van een scenario, is onderdeel van een draaiboek. Maar ja, u denkt dat Sarju bewust heeft uitgehaald naar diaspora? Tuurlijk. Het is opgezet. Ik ken Sarju goed. Als hij je zou ontmoeten, zou hij zeggen, zo meen ik het niet, zo ben ik niet. Okay. Tuurlijk heeft hij dat gedaan. Op een blauwe zondag heeft hij wakker geworden. Overigens haalt hij gewoon het overheidsbeleid ondersteboven. Hè? Want als je dus gaat naar regeringsbeleid en je kijkt naar hun programma en je kijkt naar de overheid van de Republiek Suriname en daar staat prominent, pregnant in principe een foto van de president. Dat staat als het gaat om beleidsgebieden, welzijn en gezin op de eerste plaats, wetgeving tweede plaats, belastingen derde plaats, werk en loopbaan vierde plaats, ik noem het maar. En diaspora staat op de vijfde plaats. Hoger dan onderwijs, agrarische productie, huisvesting, ondernemen, investeren, infrastructuur. Gaat u kijken op internet. September 2019 heeft VP Adjin het gehad over diaspora. De PSA-wetgeving is een initiatiefwet. Van wie? Van Wisikaba en Simons. Wetgeving. Ook diaspora. Sterker nog, er is een algemeen een sterk diaspora-beleid, welke dus hier zowel bij de ambassade in Nederland als door het consul-generaal, als ook door de consul-generaal Roy Luashu wordt gepredikt. Ik kan u vertellen, ik ben hier op het veld. Dus alles wat hij heeft gezegd met dat soort woorden en onwelvoegelijke taal, etc., is onderdeel van een scenario. En ik ken Dilep Sarju vrij goed. Ik weet wie hij is. We weten in elk geval dat hij bedrijfslevenman is en hij gooit hoge ogen om een hoge positie te krijgen. Niet zo lang geleden had hij gezegd van, hij heeft Suriname niet nodig, dan zou hij naar het buitenland gaan. Maar vraagt u Dilep Sarju om dat diepte-interview niet plaatsvindt, Frans Pinas. Wat zijn al zijn broers en zussen? Wat voor nationaliteit hebben ze? En welke bijdrage leveren ze in Suriname? Een van de broers van hem, die ik ook ken,
was niet zo lang geleden klemgereden door rovers, door dieven, op de hoek van de Flamingo-straat. En hij is een lopende cambio-houder. Moet je zo praten, waarom stuur je die man niet weg dan? Hij is ook Nederlander. Ik weet het. En what about zijn dochter die in het buitenland woont? Dus we kunnen zeggen van two wrong never make one right. En ik hoef niet persoonlijk dat dingen te doen. Maar als Dilip Sarju geen Hindustan was, en hij weet van diaspora-beleid is geparkeerd in principe bij VHP. Nederland is bij uitstek een VHP-land geweest als het gaat om goede relaties met ambassade, consulaten, samenwerkings met ministeries en noem maar op allerlei dingen. Dus ze zetten Dilip Sarju in feite erin van, ga jij de mensen uitschelden? Een minister van Buitenlandse Zaken zou het nooit doen, never. Een officiële autoriteit zou het nooit doen. Gelukkig heeft Dilip gezegd, als hij president zou worden, dan. Daarom wordt hij nooit president. Misschien gooit hij hoge ogen om dus kapitaal, et cetera, die dingen doen. Daarom gaat hij het nooit worden. En we zien in elk geval dus dat die taal die hij gebezigd heeft en de argumenten, in feite dat het vrij emotioneel is. Weet je wat het is? Het is geen interview wat hij heeft afgegeven, heer Frans, naar u toe. Het is slechts een mening. Want een mening zonder argumenten is gewoon een gevoel. Hij heeft zijn gevoel geuit. Daarom heeft hij dat soort woorden gebruikt. Stanvaste doet zoveel goed werk. En ik hoop dat dit live uitgezonden wordt. Zo niet in elk geval. Goed. We zijn live. Zoveel goed werk. Als het gaat om de verbinding tussen Nederland en Suriname. Weet u hoeveel mensen in Nederland op dit moment ook medisch materiaal in feite zoeken voor het Sint-Vincentius ziekenhuis? Van mondkapjes tot handschoenen. Tot overig materiaal, beddenlakens, alles wordt naar Suriname gestuurd wat je hebt als het gaat om het redden van een leven. Nou, hoe kan je zeggen? En voor wat betreft die $1000 die hij zegt van dat zou gebeuren. Nou, dat is heel weinig hoor. Heel weinig. Je maakt, Robby, je maakt grappen. Je maakt het toerisme kapot in één keer als je dat doet. Ja, natuurlijk, maar dan moet je dat niet zeggen toch? Want kijk nogmaals, diaspora heeft 6 sporen. Verblijfsvergunningen, PSA-wet, toeristenkaart, werkvergunningen, ambassades en consulaten. Zo staat het. Dat zijn de 6 rubrieken. Dat staat op de site van het kabinet van de president. Staat niet bij mij. Staat gelijk aan wetgeving, gelijk aan huisvesting, gelijk aan samenwerkingsverbanden. Weet u dat diaspora een tweede kolom staat? En UNASUR en CELAC en CARICOM en OIC en ISDB staat in 4e kolom. Zo is het. Het land Suriname wordt gedraaid door welzijn en gezin, werk en loopbaan, productie en voedsel en gezondheidszorg. Daar heb je het tweede blok. Wetgeving, diaspora, huisvesting, samenwerkingsverbanden. En daarom zei ik, het staat op de 5e plaats vanuit horizontale kolom staat hij op de 2e. Dan moet je die dingen niet zeggen. En onder diaspora, 3e kolom, op 3 staat ondernemen en investeren. En Dilip Sarju praat vanuit 3e kolom negatief over diaspora. Dat moet je niet doen. Maar nogmaals, als de verkiezingen er over 50 dagen niet zou zijn, zou je het nooit zeggen. Ja, oké. Zie je de verkiezingen nog plaatsvinden op 25 mei met corona en alles en wereldcrisis wat voor de deur of dat bovenaan hangt zo van? Aantal slachtoffers. Als het bij die ene blijft Dan en gaat mensen alles zijn door. nog besmet en ze komen terug, dan gaat het wel. Afkloppen, ik hoop dat het inderdaad bij deze ene blijft. Maar als die 10 komen te overlijden, afkloppen en er vinden nog meer mensen een risico, er vinden bij mensen een risico als het gaat besmetting, dan kan je geen vluchten naar Suriname voeren om toezicht te houden met de toezichthouders van OAS, Europese Unie, etc. Hoe gaat dat plaatsvinden? Hoe ga je 1,5 meter in acht nemen? Op een stembureau moet er ook een mobiele EHBO zijn. Hebben we het personeel wel van gezondheidszorg om al de mensen die misschien te lang in een rij zullen staan om te kunnen stemmen, et cetera, te kunnen helpen? Ja, ik weet het niet. Als er veel meer stembureaus opgezet kunnen worden in elke straat en misschien dat verkiezingen 5 dagen plaatsvinden. Dus elke dag van 9 uur 's morgens tot 7 uur 's avonds. 5 dagen lang. Oké. Elke dag tel je en dan zet je op per district. Dan kan het wel. Ja, Maar als je 8 uur 's avonds avondklok hebt. En we weten 8 uur 's avonds begint die telling in Suriname. Dan ga je dus geen verkiezingen kunnen houden. Dus met de stand van zaken is het 50-50. Mijn eigen gevoel geeft aan dat die verkiezingen verschoven zullen worden. Naar? Met een maand of 2 of 3 of 6. Zoiets. Niet met een jaar. Ik denk het niet. Ik denk dat
dat corona zijn piek gaat bereiken in juni, noem maar op. Hè. Weet je in elk geval dat bron is China, Italië, Europa. Zo gaat het verder. Dat het na 3 maanden een beetje is uitgewerkt, omdat de deskundigen, de virologen en de infectiologen aangeven 8 tot 15 dagen. En dan heb je een stukje nazorg. Ik denk verkiezingen 25 augustus, 25 september, 25 november. En deze 6 maanden moet je als verloren beschouwen. En die 6 maanden moet je dan een keertje weer aanhalen, bijvoorbeeld 2025. Door te zeggen dat wij een noodwetgeving hadden of overmacht hadden. Dat we een coronabreak hadden, pauze hadden. Zoals voetbal is uitgesteld en WK-kampioenschappen voetbal wordt uitgesteld. En alle overige competities is verkiezingen ook een competitie. Immers, als je mij vraagt, mag je het 25 mei gewoon doen. Want dat is de grootste verliezer in principe NDP. Want de Chotelal-koers is nog niet gestabiliseerd. En als NDP niet springt op het podium daar bij Berm, van links en rechts met president en Riffelplein, etc. om te schreeuwen en allerlei dingen, dan win je de verkiezingen niet. Want ze zijn niet de mensen van debat. Ze zijn niet de mensen. Ze moeten het podium hebben om te kunnen springen. Dus hun campagne behelst in feite springen en gillen en schreeuwen. En dan dus het terkeerde Mofina-wangs naar je toe, ook met eten drinken. Dus dat gedeelte kunnen ze dan niet invoeren. Vandaar dat ik dus zeg van dat het naar mijn gevoel verschoven zal worden. Maar wie weet doen ze het 25 mei wel, omdat corona dan in controle is. Maar dan zullen ze 1 mei of 10 mei een besluit nemen. Dankjewel, heer Robby Makka, voor jouw bijdrage vandaag in onze uitzending. Het is live nu en morgen gaan wij weer uitzenden dit interview. Dank je. Graag gedaan. Goedemiddag. Dag. Goedemiddag. Financieel en econoom, financieel fiscalist en econoom Robby Makka. Stanvaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Stanvaste Radio.